Open up your mind and see like me. Open up your eyes and then you're free. Looking. Wie denkt dat jij wil dat je zijt? Ik heb je nog zo gezegd dat ik die aandelen in de familie wou. Wat doe jij? Achter mijn rug gaan onderhandelen met ons Rita als een onderkruiper. Als Rita nu die aandelen aan Ik mij... help u, ik geef u werk en dan doe jij zoiets. Dat is dank voor dank. Is dat nu zo erg dat ik 20% van die aandelen heb? Ik vraag me trouwens af, hè, waar dat jij dat geld gehaald hebt. Dat zijn uw zaken niet? Waarschijnlijk gepikt uit mijn kassa. Ja, maar want nu jij moet komt uit oppassen, zo'n hè, milieu. Zonder ja, dat jij ik komt uit als zo'n milieu. ik zeg dat dat uw zaken niet zijn. Hallo, wat is het probleem? Dat jij uw aandelen liever aan een wildvreemde verkoopt, daar aan die Pipo, dan aan uw eigen broer. Dat is het probleem. Nico heeft mij ook niet buiten gesmeten. Ja, ik ook niet. Hij is zelf weggegaan. Daar had ik mijn reden voor, Jan. En nu zou ik graag hebben dat je weggaat. Of hier gebeuren ongelukken. Ik zal eens iets zeggen, zeg. Ik heb nog aandelen in deze café. Hè. En ik ga weg als ik dat wil. Oké? Ik zal ik eens iets zeggen, hè. Ik had u moeten ontslagen op het moment dat ik kon. Er is nu wat te laat voor, hè? Partner?